Mijn naam is Danny Hoogveen, werkzaam voor DMARC Analyzer. Ik ben hier met mijn collega. Mijn naam is Michiel van der Vis. Ik ben medeoprichter van DMARC Analyzer. En DMARC Analyzer is een bedrijf dat zich specialiseert in de analyse van DMARC-rapporten. Waar we ook zo meteen tijdens de presentatie nog wat verder bij stil zullen staan. En we zullen zo meteen beginnen met een kleine introductie over phishing. Dan een stukje iets meer technisch over DMARC. En dan sluiten we af met een stuk over hoe je nou DMARC implementeert bij een enterprise organisatie. Dankjewel. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik graag het kennisniveau peilen. Ik wil vragen als jullie positief antwoord kunnen geven op de vraag de hand op mogen te steken. Dus eigenlijk de eerste vraag, wie gebruikt er SPF? Kijk, dat is een flinke groep. En de volgende vraag, wie gebruikt er DKIM? En misschien wel de belangrijkste vraag, wie gebruikt er DMARC? Toch wel een aantal mensen. En gebruiken jullie DMARC al met een enforcement policy of alleen met een monitor policy? Enforcement? Netjes. En voor wie is dit allemaal nieuw? Kijk, toch een aantal. Nou, dat is mooi. Michiel gaat straks het stukje vertellen over DMARC, de techniek. Ik wil eerst wat praktijkvoorbeelden naar voren brengen. IMO heeft eigenlijk een groot probleem sinds de start van IMO in de jaren 80. Iedereen kan zich voordoen als uw bedrijf. Dat was tot voor kort niet op te lossen. Sinds kort hebben we DMARC om dit op te lossen. Nou, kunnen we dit eens oplossen? Ik heb wat statistieken bij elkaar verzameld om te laten zien hoe groot de impact van phishing is. En wat dat DMARC dus kan voorkomen. 76% van alle bedrijven is tenminste één keer slachtoffer geworden van een spear phishing aanval in de afgelopen 12 maanden. Dan heb ik hier nog wat andere statistieken. Ik wil jullie vragen om het getal in te vullen bij het vraagteken. Dus hoe groot denken jullie dat de jaarlijkse schade door business email compromise is volgens FBI onderzoek in de 2017? €1,5 miljard is de jaarlijkse schade door business email compromise. De gemiddelde kosten van een incident bij een kleine tot grote organisatie. Ook even een getal in gedachten nemen. Wanneer een succesvolle phishingcampagne gaande is op uw bedrijf, kan het meer dan €100.000 kosten voor één incident. En eigenlijk hoeveel procent van de phishingberichten wordt geopend volgens onderzoek van Verison? Ik hoor het goede getal al. 30% van de phishingberichten wordt geopend volgens onderzoek van Verison. En aansluitend hoeveel procent van de gebruikers klikt op een malafide bijlage of link? Dat is 12%. Dat betekent voor elke 100 mailtjes die binnenkomen, dat er 3 mailtjes geopend worden. Met alle gevolgen van dien. Zoals we zien, er hoeft maar malware te worden geïnstalleerd op uw servers. En het bedrag kan flink hoog zijn wat jullie kwijt zijn. En ondanks dat DMARC er is, groeien deze cijfers. Nou, in het nieuws zien jullie eigenlijk, of tenminste dat zie ik, hou me natuurlijk mee bezig, veel berichten over phishing. Succesvolle aanvallen. Ik vind dat vrij opmerkelijk voordat ik begon met werken bij DMARC. Of DMARC Analyzer eigenlijk. Waarom vind ik dit opmerkelijk? Ik dacht eigenlijk, mijn opa en oma trap hierin. Als we een mailtje krijgen, we zien toch wel, die mail komt van iemand anders waar wij geen geld naar hoeven over te maken. Nou, dit is wel wat anders in de praktijk. Onlangs Pathé, zoals jullie hier zien, voor €90 miljoen opgelicht met valse e-mails. Dit is de CEO die vervolgens geld heeft overgemaakt naar een bankrekening. Wat hij dus niet had moeten doen. Hoe kan dit nou? We hebben een paar voorbeelden gemaakt. Dit is eigenlijk een voorbeeld van een phishing mail. Wat we hier zien is dat het domein overheid.nl was gebruikt om een phishing mail te versturen. Deze mail is verstuurd naar een groot publiek. Ik weet niet of jullie wel eens hebben ingelogd bij mijn overheid. Dit komt mij heel bekend voor in ieder geval. Het ziet er precies hetzelfde uit. We zien ook dat noreply@overheid.nl is gebruikt als afzender. Je ziet aan de voorkant dus eigenlijk helemaal niet dat deze afzender eigenlijk niet de afzender is. Op dat moment was nog geen DMARC geïmplementeerd. Er was geen reject policy, dus deze berichten kwamen door. De schade per mail is klein, maar doordat die naar een groot publiek gaat, is de schade per geval heel groot. Wat we hier zien is eigenlijk een exacte mail zoals die gebruikt wordt. Mensen klikken hierop, hebben eigenlijk niks door. En als er iets betaald wordt of iets gebeurt, dan hebben ze het waarschijnlijk nog niet eens zelf door. Ze hebben niet door dat ze worden opgelicht. Ondertussen hebben we een DMARC check gedaan voor overheid.nl. We zien dat de reject policy is ingesteld.
gaat Michiel ze wat meer over vertellen. Het betekent eigenlijk dat ze beschermd zijn tegen dit soort praktijken. We hebben een voorbeeld van een spear phishing aanval. Wat we hier zien is dat de afzender C-level is. Dus het is een CEO, CTO die een bericht heeft verstuurd. Dus uiteraard niet de CTO of CEO die dat heeft gedaan. We hebben een voorbeeldje gemaakt waaruit Michiel@dmarcanalyze.com, dat is zijn e-mailadres, is gebruikt om een mail te sturen naar finance. Wat er dus is gebeurd is dat de CTO een berichtje heeft gestuurd naar finance. Er zit urgentie in het bericht. Ik hoor dat onderstaande betaling is uitgevoerd. Wil je dit zo spoedig mogelijk in orde maken? Dit is erg belangrijk. Het bedrag wat overgemaakt moet worden is een x-bedrag en stuurt het naar dit IBAN-adres. We zien ook weer hier dat er aan de voorkant zie je eigenlijk niks. Wanneer je in de headers gaat duiken, zie je dat het niet de afzender is, Michiel@dmarcanalyze.com, maar iemand anders. Maar iemand van finance zou dit bedrag zomaar over kunnen maken. Omdat ze ja, eigenlijk denken dat dit mogelijke goede berichten zijn van de CTO. Dan heb ik hier een voorbeeld van Whaling. Wat er hier is gebeurd, hebben we het voorbeeld van Pathé genomen. We zien eigenlijk dat er iemand van Pathé.nl een bericht heeft verstuurd naar de CEO. Dus waar we net een bericht kregen van de CEO, is er nu een bericht uitgegaan naar de CEO. Dus de directeur ontvangt een bericht. Dan zou je denken, ja, wie maakt er nou zomaar 5 miljoen euro over? Maar door middel van social engineering, en hier gaan natuurlijk al 10 of 20 mails vooraf, heeft de directeur vertrouwen in dat het inderdaad gewoon overgemaakt kan worden. We moeten ergens in investeren, het moet snel gebeuren en we mogen dit niet laten schieten. Uiteindelijk heeft hij voor 19 miljoen euro is er overgemaakt. In achttal mails volgens mij. 19 miljoen is gewoon weg. Moeten ze nog maar terug zien te krijgen. Wij denken dat het niet meer terugkomt. Ondertussen heeft Pathé.nl nog niks aan het domein gedaan. Dus we zijn nog steeds vatbaar voor dit soort aanvallen. Dit is een voorbeeld van Whaling. En de focus is hier meer het vergaren van informatie en of geld. Wat we vooral zien bij dit soort e-mails is dat er informatie vergaard wilt worden. Dus een CEO die een bericht stuurt. Of een CEO die een bericht krijgt, kan je de consumenten die gebruik maken van deze dienst in een Excel-lijst naar ons toesturen. Op die manier kunnen deze consumenten weer getarget worden met een andere phishing-mail. Nou, wat betekent een succesvolle aanval voor uw bedrijf? Klanten vertrekken. Maar dat niet alleen. Er zijn legio aan voorbeelden dat bedrijven facturen niet meer betaald krijgen, omdat de betalers niet zeker meer weten of deze facturen wel van de echte klant afkomen. Dus moeten we deze facturen wel betalen of niet? Zoals net gezegd, het kan meer dan 100.000 per incident kosten. Gelukkig kunt u zich beschermen tegen deze aanvallen. Ik wil graag Michiel het woord geven die wat kan uitleggen over DMARC. Ja, dankjewel. Ik ga proberen wat uit te leggen over DMARC, wat het is en wat jullie daarmee kunnen doen. Ik zal proberen om het niet al te technisch te houden. Op het moment dat jullie achteraf toch nog vragen hebben die iets meer de diepte gaan, dan zijn jullie welkom om die ook te stellen. Voordat we naar DMARC gaan kijken, kijken we eerst naar hoe ziet nou e-mailbeveiliging in een typische organisatie, hoe ziet dat er nou uit? Veel organisaties die doen momenteel al wel wat aan e-mailbeveiliging. En dan moet je dus vooral denken aan een stukje anti-spam en een stukje antivirus, wat veel bedrijven doen op hun binnenkomende mail. Ze willen hun werknemers er tegen beschermen dat ze heel veel spam krijgen waar ze tijd aan besteden. Of dat ze virussen krijgen die de boel in de soep kunnen laten draaien. Dus dit is eigenlijk iets wat veel bedrijven al wel doen. Alleen, we gaan zo meteen zien dat DMARC eigenlijk een aantal aspecten hieraan kan toevoegen. Dan gaan we eerst even kijken, wat is DMARC? DMARC is eigenlijk een open standaard. Die is ontwikkeld door PayPal in samenwerking met een aantal grote ISP's in Amerika. En het is eigenlijk begonnen vanuit een test eigenlijk. PayPal die werd natuurlijk superveel getarget door phishing en abuse mails, zeg maar. Heel veel mails werden vanuit paypal.com verstuurd. En zij wilden eigenlijk een soort test doen met een aantal ISP's om te kijken of ze dat konden reduceren. Vanuit die test, die eigenlijk super succesvol was, hadden eigenlijk binnen relatief korte termijn konden ze echt een gigantische hoeveelheid van deze berichten blokkeren. Vanuit die test hebben ze dit eigenlijk publiek gemaakt. En daaruit is eigenlijk de DMARC-specificatie ontstaan. De specificatie is voor het eerst in 2012 gestart. Sindsdien zijn wij daar ook bij betrokken om de rapportages die vanuit DMARC beschikbaar komen, om die te kunnen analyseren.
Want DMAC biedt zeg maar een aantal best wel unieke aspecten. En daar zullen we zo meteen ook nog wat verder op ingaan. En we gaan nu eerst kijken van, hoe past het nou in het vorige plaatje? DMAC, het belangrijkste wat ze toevoegen is inzicht in de uitgaande mails. Dus waar we dus net alleen hadden over binnenkomende mails, dus de berichten die de organisatie inkomen, geeft DMAC inzicht in de uitgaande mails. Dus dat zijn niet alleen de mails die vanuit de organisatie zelf worden verstuurd, maar dit zijn de mails die namens de organisatie worden verstuurd. Dus dat kan zijn met behulp van uw eigen Office 365 pakket of G Suite. Maar dit zijn ook mails die namens bijvoorbeeld een e-mail service provider worden verstuurd. Of namens een CRM systeem of namens andere pakketten waar u met uw organisatie gebruik van maakt. Daarnaast geeft het ook inzicht in berichten die namens spammers of phishers worden verstuurd. En dat is natuurlijk super interessant om ook dat inzicht te krijgen. Daarnaast geeft het ook controle. Dat staat ook in de slide aangegeven. Het geeft controle over deze berichten. Daar zullen we zo meteen wat verder op terugkomen. Alleen het komt erop neer dat door het implementeren van DMAC kun je zorgen dat alle spam en phishing namens uw organisatie niet meer bij de eindgebruiker in zijn inbox terechtkomt. Dat is natuurlijk een heel belangrijk gegeven om dit tegen te gaan. We zien ook, even kijken, dat hier nog een blokje bijgekomen is bij het binnenkomende verkeer. En op het moment dat jullie zeg maar uitgaand DMAC hebben geactiveerd, dan beveilig je eigenlijk je domein bij de ISP, zeg maar. Dus dan een Hotmail of een Gmail die gaat kijken van heeft dit domein DMAC geactiveerd? En het staat heel strikt ingesteld, dan wil ik die mails niet meer ontvangen. Maar dat kun je ook voor je binnenkomende verkeer gaan activeren. Dus op je eigen binnenkomende mailserver kun je ook activeren dat hij DMAC-controles gaat doen. En wat hij dan zal doen is, hij zal bij alle afzenders van die berichten controleren of de authenticatie goed is ingesteld. En op het moment dat we deze twee gaan combineren, dus aan de ene kant binnenkomend en aan de andere kant uitgaand, kunnen we eigenlijk spearfishing uit de naam van uw eigen domein voorkomen. Want u zet aan de ene kant uw uitgaande mail dicht door het implementeren van DMAC. En aan de andere kant wordt DMAC binnenkomend gecontroleerd. En door die combinatie kunnen we eigenlijk de spearfishing aanvallen vanuit uw domeinnamen voorkomen. Gaan we even kijken, wat voegt DMAC nou nog meer toe? Want we hadden natuurlijk vroeger altijd al de SPF en DKIM, waar we natuurlijk net al een hele hoop handen van hebben gezien. Dus goed dat u al die techniek al gebruikt. Maar DMAC voegt nog wel degelijk iets toe. De andere technieken, SPF en DKIM, die waren allebei gericht op het beveiligen van onderdelen van de mail die eigenlijk de eindgebruiker niet echt ziet. Dat zijn dingen, het is wel belangrijk, alleen de eindgebruiker kan niet echt goed zien of zo'n mail nou wel of niet beveiligd is. En voor de DMAC-specificatie was het van het grootste belang om juist het domein te beschermen wat de eindgebruiker wel ziet. Dus als jullie in je inbox kijken of in Outlook, dan staat daar een afzenderdomein. En dat is juist het domein wat voor DMAC moet worden beveiligd. Alleen DMAC zelf, er zit geen zeg maar, authenticatie in DMAC. Want daarvoor wordt gebaseerd op de al bestaande technieken SPF en DKIM. Dus wat voor DMAC van belang is, is dat de authenticatie die voor een van deze twee technieken wordt gebruikt, dat die overeenkomt met het domein van de afzender. En dat was een eis die voorheen bij die technieken zelf nog niet zo was, maar dat is iets wat DMAC toevoegt, wat ook wel alignment wordt genoemd. En op het moment dat er alignment is tussen of het SPF, authenticated domain, of dat van de DKIM handtekening, dan kunnen we zeggen dat een bericht DMAC compliant is. We hoorden net dat jullie AVG compliant misschien een beetje zat zijn, maar dit is een nieuw soort compliant wat ook heel belangrijk is. We kunnen nog wat verder ingaan op de techniek. Dat wil ik voor nu niet doen, omdat het meer gaat over het globale plaatje. Inzicht. Wat we net al zeiden, DMAC geeft inzicht in de uitgaande berichten. En dat is echt super interessant. En dat inzicht bestaat eigenlijk uit grofweg twee verschillende soorten rapporten. Aan de ene kant hebben we de aggregate rapporten. En dit zijn rapporten die ISP's op een dagelijkse basis zullen sturen op het moment dat ze zien dat uw domein DMAC heeft geactiveerd.
Dus die MAC activeren doen we middels het plaatsen van een DNS-record. En daarmee geven we aan, ik wil dat jullie de aggregate rapporten naar dit adres sturen en de forensic rapporten naar dit adres. En dan zullen ze dat ook doen. Dus bij de aggregate rapporten is het zo dat zijn eigenlijk gewoon XML-bestandjes waar op dagelijkse basis in staat welke IP-adressen namens uw domein e-mail hebben verstuurd. En daaraan wordt toegevoegd wat de authenticatie van die mails was. Dus we kunnen precies zien wat waren de SPF-instellingen en wat waren de DKIM-instellingen van alle mails die een Gmail of een Hotmail hebben ontvangen in die tijdsperiode. Wat wij dan doen als DMACC Analyzer is het verzamelen en het analyseren van deze rapporten. En ja, wij verwerken ze dan tot zeg maar leesbare overzichten in plaats van die platte XML-bestandjes die wat lastiger te lezen zijn. En aan de hand van die analyses die we dan gemaakt hebben, kunnen we dan zien van welke bronnen zijn nou correct voor uw organisatie en welke zijn dat niet. En voor de bronnen die correct zijn, kunnen we zien van hoe staat het met de authenticatie daarvan. Zijn die al volledig goed ingesteld? Of miste misschien alignment, wat ik net zei. Dus om daar nog heel even op terug te komen, kan ik nog een klein voorbeeld geven van alignment. Stel nou dat jullie gebruik maken van een e-mail service provider. Dus dat is, laten we zeggen, als voorbeeld MailChimp. Die kent denk ik bijna iedereen wel. En je maakt een account aan bij MailChimp. Standaard zal MailChimp zorgen dat er al goede authenticatie staat op alle mails die zij sturen. Dus ze zorgen dat er netjes een DKIM-handtekening op staat en dat er een correcte SPF-setup voor is. Maar dat zullen ze dan doen op basis van hun eigen domein. Dus bijvoorbeeld MailChimp.com. Het is net een iets ander domein, maar dat zou het kunnen zijn. Dat is voor die markt niet goed, zeg maar. Dus ondanks dat er wel een correct SPF op staat of een correcte DKIM-setup, dat is voor DMACC niet goed. Want wat we net al zeiden, DMACC wil het afzenderdomein beveiligen. U moet dan zorgen door het instellen van wat, afhankelijk van het pakket, wat DNS-records, op uw domein.nl, om te zorgen dat ze dus niet meer met MailChimp.com de boel ondertekenen, maar met uw domein.nl. En pas als dat gebeurd is, dan is die mail DMACC compliant. Dus dat zijn precies de dingen die we allemaal in de rapporten kunnen zien. En als we dan kijken, er zijn dus twee type rapporten. We hebben ook nog de forensic rapporten. En dit zijn rapporten die eigenlijk op individuele basis worden verstuurd. Dus als een ISP een mail binnenkrijgt die niet goed is voor DMACC, dus niet compliant, dan zullen zij een kopie van dat bericht ook gaan versturen. En dat kan best wel nuttig zijn bij de analyse van de gegevens om te kijken van wat voor berichten zijn dat nou die zo'n systeem verstuurt. Want wij werken ook voor organisaties met tienduizenden werknemers. En dan is er niet één IT-afdeling die precies weet wat al die tienduizenden werknemers doen, over het algemeen. Dan kunnen deze berichten toch wel wat extra inzage geven in die mailstromen. Even terugkomend op de AVG, dat is natuurlijk qua privacy wel wat gevoelig. Dat is ook de reden dat lang niet alle ISP's dit doen. Eigenlijk maar een relatief klein aantal. Maar dit zijn wel berichten die over het algemeen wel wat extra inzage geven. Bij ons is het standaard zo dat wij die berichten alleen gedeelte daarvan opslaan. En dat bij het activeren van encryptie dat er dan de volledige inhoud ook wordt opgeslagen van die berichten. Deze combinatie van deze twee rapporten dat biedt eigenlijk superveel handvaten om de e-mailstromen van uw organisatie in orde te krijgen. Om daarvoor te zorgen dat de authenticatie daarvoor helemaal in orde is. En uiteindelijk ook DMACC kan worden toegepast. Daar hebben we het nog niet over gehad. Want DMACC is namelijk superkrachtig. Wat we al zeiden, uiteindelijk is het doel om controle uit te gaan oefenen. En dan gaat het dus om controle op de berichten die niet correct zijn voor DMACC. Dus niet compliant. En door het implementeren van een DMACC policy kunnen we uiteindelijk gaan aangeven wat die ISP's moeten doen met die berichten die niet compliant zijn. En DMACC biedt drie verschillende policies. En standaard raden we eigenlijk altijd aan om te starten met non. Dus dat betekent, ik wil dat jullie nog niks bijzonders doen met mijn mails. Ik wil alleen de data ontvangen. Ik wil alleen alle rapporten elke dag ontvangen. Met behulp van die rapporten ga je dus weer de analyse in. En op een gegeven moment dan weet je zeker van alle mailstromen die ik heb, die zijn correct, die zijn allemaal DMACC compliant. En dan kunnen we de stap verder gaan nemen door het beleid toe te gaan passen.
En dan kunnen we bijvoorbeeld gaan naar de quarantaine policy. En dat betekent dat bij het toepassen van deze policy wordt gevraagd aan de ISP's om de ongeldige berichten in de junk folder te plaatsen. En op die manier kunnen we eigenlijk geleidelijk het beleid gaan toepassen. Dus we kunnen zien of dit effect heeft gehad of dat er misschien toch nog ergens een mailstroom is vergeten of over het hoofd gezien. En als het nog steeds goed gaat, dan kunnen we op een gegeven moment naar de volgende policy gaan, naar de laatste, de reject policy. Naar de reject policy. En daarmee geven we aan, wij willen dat die mails volledig genegeerd gaan worden. En dat betekent dat een afzender direct een bounce krijgt bij het versturen van het bericht. Dus de ontvanger die ziet dat hele bericht niet in zijn inbox, helemaal nergens. En dat is natuurlijk super, super krachtig. En dat is ook precies waar DMACC voor gemaakt is. En dan hebben we eigenlijk, om ervoor te zorgen dat we niet van het ene op het andere moment 100% naar de volgende policy hoeven te gaan, is er ook nog mogelijkheid om dat geleidelijk te doen. Door het implementeren van de percentage tag eigenlijk. Dus daarmee kunnen we zeggen, we willen bijvoorbeeld 25% quarantaine. En dan die andere 75% die blijft dan nog op non staan. Zeg maar. Dus op die manier kunnen we zo heel geleidelijk van non naar quarantaine en daarna ook geleidelijk naar reject. En uiteindelijk staan we op 100% reject. En hebben we daarmee eigenlijk ons domein beschermd. En onze organisatie kan in ieder geval vanaf dat moment alleen nog veilig mailen. Een overzichtje van DMACC, bedrijven die DMACC gebruiken. Het is inmiddels al lang niet meer zo dat alleen de echt grote jongens dit doen. Vroeger was het zo dat, een paar jaar geleden eigenlijk nog maar, dat DMACC was alleen voor de banken en voor de overheden. Want dat waren de bedrijven die gefisht werden. Maar tegenwoordig is dat niet meer zo. Tegenwoordig is eigenlijk elk bedrijf dat online een betaling doet, is al min of meer kwetsbaar voor phishing. De phishers die weten ook dat de banken zich hebben beveiligd. En dan gaan ze gewoon naar het volgende doel weer toe. En dat zien we ook terug in de adoptie van DMACC. We zien, ondanks dat dit wat oudere grafieken zijn, zien we dat er een behoorlijke stijgende trend in zit. En dat wordt ook aangesterkt door een aantal overheden die hier wat beleid op hebben. Onder andere de Amerikaanse overheid die heeft afgedwongen voor de .gov-domeinen. En ook de Nederlandse overheid heeft eigenlijk aangegeven dat ze het graag zien gebeuren dat alle overheidsdomeinen uiterlijk eind volgend jaar minimaal een quarantainepolicy hebben. En ondanks wat ik zei, dit zijn wat oudere grafieken, maar we zien ook dat deze trend zich in het afgelopen jaar heeft doorgezet. Als we kijken dus naar de rechter grafiek, de Alexa Top 100. Dat zijn de 100 grootste bedrijven, op basis van de Alexa-ranking dan. Zien we dat daar ook vorig jaar al de 70% gebruik maakte van DMACC. Kijken we naar de wat grotere dataset, dus ongeveer de top 10.000, dan zien we dat dit een stuk lager is, ongeveer 18%. Maar ook daar zien we een trend die een vergelijkbaar patroon vertoont. Dus al met al kunnen we zeggen dat DMACC steeds belangrijker wordt. En dat steeds meer organisaties met DMACC bezig gaan. En in onze ogen ook zouden moeten gaan. Tot zover een stukje over DMACC. Nu even over naar Danny voor iets meer toelichting op het implementeren van DMACC bij een enterprise organisatie. Dankjewel Michiel. We hebben eigenlijk verschillende enterprise organisaties waarmee we samenwerken. We hebben een case samengesteld van een petrochemische onderneming uit het Midden-Oosten. Dat is een van de grootste bedrijven uit het Midden-Oosten waarmee we samenwerken. Ze kwamen eigenlijk met ons met een verhaal van we worden eigenlijk gespoefd op dagelijkse basis. We hebben 100 subdomeinen, of 100 domeinen, we hebben een paar subdomeinen, die moeten we beschermen. Ons merkreputatie staat te springen, we moeten dit gewoon oplossen en het moet heel snel. Dat is eigenlijk de vraag, waar loop je dan zoal tegenaan? Voordat ik dat ga vertellen, wil ik eigenlijk ons proces uitleggen. We hebben vijf fases waarin we een project starten. Wij zien DMACC echt als een project. Nadat we de fases zijn doorgelopen, stopt het project. Dan hebben ze ook geen service meer nodig, of minimaal in ieder geval. We beginnen erbij bij onboarding. Eigenlijk... Voor de onboarding is al een heel proces vooraf gegaan. Het is het legal proces. We krijgen zware tenders waar we inkomen om tegen concurrenten te laten zien wat wij kunnen. Heel veel vragen krijgen we. Soms vragenlijsten met meer dan 300 vragen die we allemaal positief moeten kunnen beantwoorden. Het gaat van paper shredding policies tot human trafficking policies die we moeten hebben.
Nou, als we dat allemaal op orde hebben en we hebben de klant aangesloten, beginnen we eigenlijk met de onboarding. Dus het eigenlijk belangrijkste dat we meteen een DNS-briefing schrijven. Dat doen we aan de hand van het aantal domeinen wat ze ons opsturen. Wanneer wij de DNS-briefing hebben geschreven, is het de klantstaak om uiteindelijk de DMARC-records te plaatsen. Dat klinkt heel simpel, maar als u nagaat dat het bedrijf meer dan 100.000 medewerkers heeft, alle domeinen kunnen door verschillende medewerkers worden aangemaakt. We moeten eerst op zoek gaan naar de domain owners. Nou, als dat allemaal gelukt is, en vaak duurt het 1 à 2 maanden voordat alle DMARC records in place zijn, dan gaan we naar de governance fase. De governance fase hebben we eigenlijk alle data die we aan het verzamelen zijn. Als we denken genoeg data te verzamelen, kunnen we heel snel naar de policy analysis fase. In deze derde fase gaan we eigenlijk analyse doen voor de klant. Moet zich voorstellen dat een klant zoals deze ongeveer 1000 nieuwe bronnen naar voren krijgt. We moeten achterhalen of deze bronnen legitiem zijn of niet. Dus we categoriseren deze bronnen voor de klant. En samen met de klant in eigenlijk 2 wekelijkse calls of 1 wekelijkse calls proberen wij duidelijk te maken welke bronnen voor hun legitiem zijn en welke moeten autoriseren. Dan gaan we, als we alles goed hebben gezet, naar de policy enforcement fase. Dat is eigenlijk de laatste fase en die kan relatief snel zijn. Wanneer alles goed staat, kunnen we eigenlijk direct de quarantine policy erop zetten. Kijken we of er iets gebeurt. 9 van de 10 keer gebeurt er eigenlijk niks. Het komt soms voor dat een ISP anders reageert wanneer er een quarantine policy wordt geplaatst ten opzichte van een non-policy. Wanneer we eigenlijk geen moeilijkheden zien, kunnen we meteen enforcen. En gaan we door naar reject en dan komen we in active monitoring. U zou denken, we staan op reject, we zijn helemaal beveiligd. Het is zo dat nog niet alle ISP's DMARC accepteren, dus ze sturen nog geen rapporten. En daarnaast doen ze ook geen DMARC check. Dus mocht het zijn dat het domein nog steeds gespoefd wordt, dan kunnen er nog berichten aankomen naar bij ISP's die DMARC niet ondersteunen. Dus het is zeer belangrijk om actief te monitoren. Nou, wat hebben we gedaan voor deze klant? Nou, natuurlijk tijdens de onboarding projectplan geschreven. Daar kom je er eigenlijk achter welke strategie moeten we gaan hanteren. Dat zien we naar aanleiding van het aantal bronnen dat we zien. Zij gaven aan bij ons dat er een 10-tal bronnen geauthenticeerd moesten worden. Die hadden ze al in kaart gebracht voor ons. Dat komen niet vaak voor. Vaak weten ze niet eens wie er namens het domein berichten verstuurt. Nou, die onboarding zijn we uitgekomen. Strategiekeuze bepaald. Voor deze klant zijn we gegaan voor een offensieve strategie. Dat betekent eigenlijk dat we legitieme berichten gaan verliezen tijdens het implementeren van een zwaardere policy, een enforcement policy. Maar dat zal ik straks aan de hand van een aantal statistieken laten zien. Bij deze klant was het zo dat er 1 miljoen berichten werden verstuurd op een maandelijkse basis. En 500.000 daarvan waren niet legitiem. Dit was al jaren gaande natuurlijk. Dus voor hun was het veel belangrijk om die niet legitieme bronnen te blokkeren dan een aantal legitieme berichten niet te verliezen. Nou, we hebben hier groepsgewijze aanpak. Zorg voor snel resultaat. Wat we doen is eigenlijk, we categoriseren alle domeinen die we ontvangen. Moet je voorstellen, we krijgen 100 domeinen. 5 daarvan zijn het belangrijkste voor deze klant. De andere 95 kunnen we categoriseren als inactive, parked, noem het maar op. Maar we hebben eigenlijk meteen een succes kunnen boeken bij deze klant. Vaak de parked domeins gaat geen volume overheen. Dit volume proberen we, of als er geen volume overheen gaat, kunnen we eigenlijk meteen naar een reject policy. Dat betekent eigenlijk dat de helft van de domeinen binnen een 2-tal maanden geblokkeerd kunnen worden en daardoor op reject kunnen komen. We hebben stapsgewijs DMARC-beleid toegepast, waar we normaal eigenlijk kiezen voor een quarantine policy met 10%. Zijn we eigenlijk nu gegaan van non-policy naar quarantine met 50%, omdat de urgentie er was. Hebben we daarvoor gekozen. Het heeft er wel voor gezorgd dat een aantal legitieme berichten zijn verloren. Maar dit gaat om tientallen berichten ten opzichte van 500.000 berichten die wij hebben kunnen blokkeren voor deze klant. Dat is de false positive bewaken. Uiteindelijk hebben we full reject policy bereikt binnen het half jaar. Waar een typisch project ongeveer 1 jaar duurt, was het nu maar een project voor 6 maanden. Super positief natuurlijk voor de klant en voor ons natuurlijk ook. Nou, uiteindelijk zijn we nog steeds aan het monitoren. Ik kom straks met de resultaten van deze case. Maar wat zijn de uitdagingen? Nou, zoals ik al aangaf, langdurig legal traject. Publicatie DNS records. Het is heel moeilijk om de juiste domain owners te vinden. En daarnaast moet u bedenken dat verschillende lagen management zijn. Er zijn verschillende lagen management waar akkoord moet worden gegeven op een DNS-wijziging van een bepaald domein.
Dus voordat het gebeurt, we hebben klanten waar het 6 maanden heeft geduurd voordat er überhaupt een DMARC record werd geplaatst. Dit zijn de grote projecten en soms duurt zo'n project wel 5 jaar voordat alles eigenlijk helemaal op orde is. We hebben nu nog een klant waar we mee bezig zijn. Een wijziging van een DNS is gewoon een werk van maanden. Dus als wij een wijziging al zien aankomen, dan kunnen we die aanvragen en 3 maanden later wordt die pas doorgevoerd. Het vertraagt natuurlijk heel erg het project, maar ze zijn zich daarvan bewust en dat werkt gewoon in die grotere corpus op deze manier. Niet compatible bronnen. Ik kwam ook bronnen tegen die nog geen SPF en DKIM ondersteunen. Betekent dus dat ze ook niet DMARC compliant kunnen maken. Het kan een probleem zijn tijdens het project, maar we hebben daar oplossingen voor. Bijvoorbeeld door het bepaald volume, e-mailvolume naar een subdomein te bewegen. Dan is wel alles, alle main domains zijn er wel, beschermt het subdomein niet. En daarnaast zijn er ook klanten die zeggen van, wij willen niet meer samenwerken met deze bron. We gaan op zoek naar een nieuwe e-mailverzender, bijvoorbeeld een ESP die het niet ondersteunt. Om SPF, DKIM geldige berichten te versturen. En in 1 keer kunnen ze het wel. Dus dat zien we veel gebeuren. En voor deze klant culturele verschillen. Werk met iemand uit het Midden-Oosten. Dat is heel hiërarchisch allemaal. Als de projectleider er eigenlijk niet was, dan werden er geen besluiten genomen. Eén iemand bepaalde daar en zo ging het gewoon gebeuren. Als we samenwerken met klanten uit Amerika, waar eigenlijk ons gros van onze klant zit, merken we daar heel anders. Die zijn wat meer zoals wij, lekker direct en gewoon met z'n allen beslissen hoe we verder gaan. Nou, hier wat resultaten. Bovenste eigenlijk totaal aantal geblokkeerde malafide berichten. Nou, dat is 0, want er was geen DMARC policy in place. En uiteindelijk bij de eindmeting meer dan 500.000 berichten per maand die we blokkeren. Dit aantal neemt af. En dat komt eigenlijk omdat, kunnen we ook zien aan het aantal malafide bronnen trouwens. Tijdens de nulmeting waren dit de 2000 en tijdens de eindmeting nog maar 100. Het komt eigenlijk, als u moet zich voorstellen als u naar naar de buren loopt als crimineel. U wilt daar het huis overvallen en spullen meenemen. En u ziet een stickertje, dit huis is beveiligd met, noem maar op. Dan kies je als crimineel wel de andere buurvrouw, want daar is het huis niet beveiligd. En zo geldt het ook voor cybercriminelen. Die kiezen het huis wat het minst goed beveiligd is. Dus wanneer ze zien dat er eigenlijk al DMARC wordt geïmplementeerd, dan is het alleen een non-policy, zien wij al een afname in het totaal aantal bronnen wat maliciously spoofed. Uiteindelijk, in het begin kwamen er meer dan 1 miljoen berichten per maand aan. Dit zijn er uiteindelijk 0 geworden. Moet ik zeggen dat het wel de data is die wij alleen ontvangen. Er komen natuurlijk nog steeds berichten aan bij ISP's die DMARC niet ondersteunen. Maar daar hebben wij geen inzicht in principe. Nou, het aantal niet geauthenticeerde legitieme bronnen, 10 plus en uiteindelijk 0. Alles goed ingesteld. Alles met een reject policy. En ik denk het belangrijkste, een hele tevreden klant. Binnen een half jaar eigenlijk voor gezorgd dat phishing niet meer mogelijk is op hun domein. En hun hele e-mailkanaal beveiligd. Nou, waarom vinden wij dat iedereen DMARC moet hebben? Ten eerste verplicht voor overheidsorganisaties. Ik weet niet of er hier overheidsmedewerkers bij zijn. Het is verplicht. Dus zijn jullie nog niet mee begonnen, starten mee. Daarnaast geeft het inzicht in het e-mailkanaal. U hoeft helemaal niks te doen met een enforcement policy. Inzicht krijgen in het e-mailkanaal. Hey, worden wij gespoofd of niet? Is ook zeer belangrijk. Inzetbaar vermerk, bescherming. U wilt niet dat er spookfacturen uit uw naam worden verstuurd naar potentiële consumenten of klanten. Dat kan je voorkomen DMARC. Het is effectief tegen impersonatie. Dus het is niet meer mogelijk om vanuit uw domein naam berichten te versturen. En als laatste, het is onderdeel van de SCDN scorecard. Wat een kickback kan opleveren voor de registrars van SCDN. Hebben jullie nog vragen? Ik heb geïmplementeerd, maar ik heb eigenlijk nooit de keuze gemaakt om quarantaine te kiezen. Waarom zou je quarantaine kiezen en niet reject? Wat is de overweging daarvoor? Als je meteen naar reject beweegt en het gaat niet goed, dan blokkeer je eigen berichten. En daarnaast is het altijd een afweging om quarantaine te kiezen in plaats van reject, bijvoorbeeld met forwarders. Geef Michiel even het woord over, die kan er wat meer over uitleggen. Forwarding is iets wat binnen DMARC nog wel eens voor wat problemen kan zorgen. Vooral omdat het nog niet 100% is afgericht. Er wordt momenteel hard aan gewerkt om door het toevoegen van de ARC-specificatie om ook de compliance van forwarders te vergroten. Even terug te komen op uw vraag, waarom je in 1 keer naar reject zou gaan.
Door het implementeren van de tussenpolicy, quarantaine, dan heb je nog wat meer kans dat problemen sneller aan het licht komen. Want die mails die zullen dan in ieder geval nog in de spambox komen. En dan, ja, de mensen die hebben in ieder geval nog dan toegang tot die mail. En op het moment dat je hele grote hoeveelheden in één keer totaal gaat weigeren, dan kan het toch wel voor een probleem zorgen. Uiteindelijk is het wel afhankelijk van de case en ook van de volumes waar we het over hebben. Op het moment dat uw organisatie echt super veel last heeft van phishing en dergelijke, dan kan het ook in één keer naar reject gaan. We hebben bijvoorbeeld ook een andere klant die haar grootste klant zou verliezen, wat echt 100 miljoen zou kosten, als ze niet 1 week later op reject zou staan. Dus bij hun was de businessbeslissing gewoon om dat te doen en dan daarna te gaan opruimen. Dus dat is afhankelijk van de situatie. Maar normaal gesproken bij een veilige strategie, dan zouden we wel adviseren om quarantaine eerst toe te passen. Ja, ik benoemde ARK, daar heb ik 2 vragen eigenlijk over. Ik heb me niet verdiept daarin, maar de eerste vraag is heeft de ARK D-markt nodig? Dus is dat een voorwaarde om ARK te implementeren? En de tweede vraag is, wanneer denken jullie dat ARK op een implementatieniveau zit zoals D-markt nu is, zeg maar? Dus aantal organisaties dat gebruikt. ARK is eigenlijk iets wat het bedrijf zelf niet hoeft te implementeren. Maar dat is meer iets van de ISP's, dus degene die de mails versturen. En het komt erop neer dat door middel van ARK de resultaten van een mail, authenticatieresultaten, worden meegegeven bij het doorsturen. En op die manier kan, zeg maar, als een mail, ook al is die 5 keer doorgestuurd, dan kan de eindbestemming alsnog zien of het eerste mailtje, zeg maar, DMA compliant was. Uiteindelijk is het dan nog wel steeds afhankelijk van een soort een witte lijst, zeg maar. Ze moeten alsnog wel een beetje bijhouden van, vertrouw ik deze tussenliggende forwarders? Maar het is uiteindelijk een techniek die de ISP's moeten implementeren. We zien al wel dat een hoop de grote Amerikaanse bedrijven hier al actief mee zijn. En als ik het goed heb, is momenteel de specificatie ligt hier bij het IETF om ter goedkeuring eigenlijk. Dus even de vraag wanneer het echt 100% coverage zal hebben, maar... het gaat in ieder geval wel de goede kant op, waar het momenteel eerder nog een open vraag was eigenlijk. Ja, maar mijn eerste vraag is dus of het D-markt nodig heeft, en het antwoord is daar ja dus. Op zich niet, want het gaat om alle authenticatieresultaten. Het kan alleen, zeg maar, uiteindelijk voor de eindbestemming kan het een reden zijn om een andere policy toe te passen. Het is zo dat uiteindelijk het is een soort van advies, D-Mark. Het is niet zo dat uiteindelijke ontvanger van die mail per se dan dat bericht moet wijzigen of weigeren. Het kan zijn dat ze alsnog besluiten op basis van lokale whitelisting of andere dingen om zo'n bericht alsnog toe te staan. Dus wat we dan kunnen zien is dat bijvoorbeeld er staat een reject policy. En op basis van die policy zou een bericht geweigerd moeten worden. Alleen ze kunnen daarnaast die ARK-headers, zeg maar, valideren. En dan kunnen ze zeggen van oké, op basis van DMARC is die ongeldig. Maar ik zie dat die een aantal keer is doorgestuurd. Dus ik vertrouw hem toch voldoende om alsnog door te laten, zeg maar. Dus het kan heel goed naast elkaar bestaan. Maar ja, op zich, ARK kan zelf ook los bestaan. Ik zag daar ook nog een hand. Geen vragen verder? Dan. Ja, ik had nog wel een vraag. Tijdens de presentatie had je over dat je bij de implementatie, dat het legal traject heel groot was. Ik ben benieuwd wat de rol van legal daarin is. Ik kan me wel voorstellen dat een DNS-record wijzigen, wij kunnen dat allemaal in een paar minuten, maar dat een paar maanden duurt vanwege allerlei checks. Maar waarom is dat legal traject zo moeilijk geweest? Was dat nou denk ik? Dat heeft ook vaak te maken met de forensic berichten. Dus die zijn privacygevoelig. Op het moment dat je, zeg maar, als zorgaanbieder dit gaat implementeren en je stuurt een patiëntendossier over de mail, lijkt me niet helemaal gewenst, maar stel je zou dat doen en die mail is niet goed, dan zouden wij een kopie ervan krijgen. En dat biedt nog wel eens wat uitdagingen. Daarnaast is het sowieso zo dat, inderdaad wat Danny zegt, soms de grotere corporates echt enorme vragenlijsten onze kant op sturen. Met de meest uiteenlopende policies. In principe
Wij bieden software as a service aan. En het doel van de software is dat de gebruikers zelf DMACC kunnen implementeren. We hebben wel ervaren in de afgelopen jaren dat DMACC toch gemiddeld gezien iets lastiger is dan andere technieken. Waardoor er ook wel wat ondersteuning nodig is. Wat we dan ook inderdaad bieden. We hebben ook modellen voor resellers, ook voor white labeling. We werken bijvoorbeeld ook samen met de Nederlandse registrar die DMACC aanbiedt vanuit hun applicatie voor alle onderliggende domeinen eigenlijk. Ik had meer een vraag over de DMACC in het algemeen volksbeeld, zeg maar. Want wij zijn zelf een hostingbedrijf, dus ja, wij doen er wel wat mee in ons eigen domein. En we hebben ervoor gezorgd dat alle domeinen zonder mail een reject hebben gekregen. Zover wij wat kunnen doen of ze een policy om te geven. Alleen, ja, als ik zeg tegen de klant, joh, je moet die maar doen, daar kunnen we bij helpen. Oh, en wat kost dat? Nou, zo'n €55 per uur is dat, ja, doe niet. Weet u toevallig of er initiatieven komen om het ook meer bij de wat onbekendere eindgebruiker onder het toezicht te krijgen, zo maar zeggen? Want als wij het doen, dan is het meer van, ja, maar jij wil geld verdienen. Ja, tuurlijk, want mijn tijd wat kost wat. Maar ik wil ook graag een ISP zijn die kan zeggen, ik help jou tot veilige e-mail. Maar wij kunnen maar tot een bepaalde grens, maar ik kan ze niet gaan dwingen om te zeggen, we gaan dit gewoon instellen voor je en ja, als het niet werkt, dan hoor het wel. Dat lijkt me inderdaad niet de gewenste manier, want dan ga je waarschijnlijk meer klachten krijgen dan dat het oplevert, zeg maar. Wat ik net al zei, we proberen de software zo toegankelijk mogelijk te maken om dat voor de gemiddelde gebruiker begrijpbaar te maken. Ja, daar hebben we nog wel wat werk te doen, want DMACC is gewoon lastig. Voor een ISP is het uiteindelijk van belang dat in ieder geval dat jullie zelf de mogelijkheden bieden om DMACC compliant mail te versturen. Want dat is natuurlijk ook helemaal niet zo vanzelfsprekend dat een ISP namens het domein van de klant een DKIM-handtekening kan zetten bijvoorbeeld. Of dat het SPF-domein in orde is, zeg maar. Dat hoeft niet per se zo te zijn. Dat zou ik dan sowieso aanbieden of adviseren om te zorgen dat die mogelijkheden er in ieder geval zijn voor de klanten om bij jullie veilige e-mail te sturen. Wat ik net al zei, een DMACC policy heeft ook invloed op alle andere tools die een klant gebruikt, zeg maar. Dus dan kun je zeggen van wij mailen veilig, maar dat wil niet zeggen dat de bakker om de hoek, het kassiesysteem wat ze daar hebben draaien, dat ook veilig mailt, zeg maar. Dus op die manier kan het niet zo zijn dat, dat een ISP voor een klant DMACC implementeert, automatisch. Omdat het gewoon veel, het heeft met allerlei facetten te maken, zeg maar. En ik denk wel dat ook door het toevoegen van DMACC aan de scorecard vanuit SEDN, dat wel in ieder geval wordt verlangd van de registraars om met beveiliging bezig te gaan. In ieder geval dit op een manier aan te bieden aan een klant die toegankelijk is. Wat ik net al zei, wij kunnen ook koppelingen aanleveren om in ieder geval die overzichten in beeld te brengen. Want er zit natuurlijk ook behoorlijk wat intelligentie in. Op die manier kunnen wij daar in bijdragen. Ja, ik kan me ook voorstellen dat op termijn dat je ziet dat bij SSL was het in het begin ook heel lastig en nu zie je dat ook de browsers natuurlijk daar steeds strenger in zijn geworden. Dus dat eigenlijk, vroeger was het default was het goed als je geen SSL had en je kreeg een vinkje als het goed was. En nu dat is het nu echt aan het omslaan, hè? Dus de default is SSL, heb je niet, kreeg je gewoon een heel groot rood scherm. Ja, ik kan me voorstellen dat wij tegenaan lopen, dat is eraan. Kijk, de standaard werkt zo goed als dat wordt geïmplementeerd. Mm. Want als ik de inkomende mail niet nakijk en de verzender ook niet helpt, ja, dan gebeurt er helemaal niks mee. Dan is het leuk dat het er is. Ja. Maar dan heb ik dus klanten en dan krijg ik gewoon een vraag. Maar mijn mail werkt al jaren prima, waarom nu niet meer? Nou, dan ga ik er maar naartoe. Ja, dan kan je wel zeggen, ja, maar dan werkt het hetzelfde. Maar dan ben je eigenlijk al te laat. Mm. Maar het is weer van, joh, tenminste, ik heb zelf zover ik weet, dan kijk ik heel veel tv, maar nooit van een soort van infomercial over DMACC gezien. Ik bedoel meer van, zijn daar trends van dat we kunnen verwachten van joh, de overheid gaat. Over overheid gaat het verplichten, hè, voor zichzelf. En ik weet dat de thuiswinkelorganisatie gaat niet verplichten, maar gaat stimuleren op hun leden, zeg maar.
Oké. Ja, zo'n stapjes moeten gezet dus, worden. Denk ik. Nou, wij doen ook bij de klant vooral bewustwording. Gewoon de klanten ook niet meer met dat visie wat gevolgd kunnen zijn. Sommige klanten gaan er weer, sommige nog niet. Ja, moeten we misschien een keer goed oplichten, maar gaan ze wel mee. Ja. Nou, we weten dat we in ieder geval voorlopig gewoon rustig blijven proberen. Van joh, dit is het en ga er alsjeblieft wat mee doen. Ja, uiteindelijk moeten zij degene zijn met wacht, ik ga dat D-Mark Analyzer aanvragen en ik ga het in mijn organisatie doen. En willen jullie daarin meewerken? Ja, het is uiteindelijk wel de klant natuurlijk die vanuit ons oogpunt de eerste stap moet zetten van ik wil dit gaan doen. Ja, dat is in principe waar. Waar misschien wel nog een taak ligt als Nederlandse ISP om de D-Mark-rapporten te gaan sturen. Dat is iets wat... we zien eigenlijk nog relatief lage coverage bij Nederlandse ISP's. In dat opzicht valt er nog wel wat te winnen vanuit de Nederlandse markt om ook bij te gaan dragen aan het implementeren van D-Mark voor organisaties wereldwijd eigenlijk. Ja, nee, ja. Duidelijk, dankjewel. Er werd ook iets gezegd over het versturen van IP-adressen. Dat mocht dan ook niet meer helemaal vandaag. Hoe wordt daarmee omgegaan? Dat is een beetje een lastig verhaal. D-Mark rapporten bevat die IP-adressen. Dat is waar D-Mark op gebaseerd is. Als jij voor je organisatie dat een probleem vindt, dan moet je D-Mark niet gebruiken. Want je hebt geen onderscheid, zeg maar. Of je ontvangt de rapporten met IP-adressen erin, inclusief misschien IP-adressen die op naam staan van een persoon. Als je dat niet wil, dan moet je D-Mark niet gebruiken, zeg maar. Dan... klopt. Maar daar zijn nog niet echt hele concrete uitspraken over. In principe is wel, misschien een normaal legitiem systeem, is een server die ermee opstuurt, met privacy aspecten. Ja. En op het moment dat je je rapportage terugziet, het is niet legitieme mail, dan is er al een basis om het mailadres wel op te slaan. Dan is het feitelijk staat dat tijd gaan. Ja, dat klopt inderdaad. In principe, op het moment dat... iemand namens een bedrijf mail verstuurt, dan hoort hij dat niet te doen. Dus in dat opzicht is dat dan de reden om dat IP-adres in die rapport toe te staan eigenlijk. Omdat het doel is om het e-mailkanaal veiliger te maken. En dan in dat opzicht zou zeg maar het doel de middelen heilig eigenlijk. Je kan alleen niet je rapporten eeuwig bewaren, dat is wel een consequentie. Nee, dat klopt. Je moet er concreet wat mee doen en daarna moet je ze wissen. Dan ben je in principe gewoon compliant. Ja. Goed, als er geen vragen meer zijn, ik hoop het ook eigenlijk niet, want we zitten een beetje aan de tijd. Dus dan, tenzij iemand nog een hele prangende vraag heeft, durf je het bijna niet meer te stellen. Super, Benny, hartstikke bedankt voor je tijd. Graag gedaan.